Ik ben Bernie Aerts, ik ben 54 jaar en ik kom uit Maasbree. Ik zeg altijd dat ik gepensioneerd ben, omdat ik niet meer hoef te werken omdat ik helemaal blind ben. In mijn vrije tijd doe ik veel aan vechtsporten. Ik wandel graag met mijn blinde geleiderhond. Ik train hem ook heel graag. Ik zit op donderdag doe ik het gipsproject. En zo vul ik een beetje mijn dagen op. Ik ben nog mentor van een verstandig gehandicapte man op Daalzicht. Ja, zo vul ik mijn dagen gewoon. Voor Bernie een dubbele opgave. Hij is blind. Petri is zijn danspartner en samen trainen ze. Volgens mij liggen we vrij goed op schema. Ik vind het wel heel erg pittig allemaal. Omdat het niet mijn wereld is waar ik vandaan kom. Maar ik vind het wel ontzettend leuk om te doen. Ik dacht in eerste instantie waar ben ik nou aan begonnen? Maar gaandeweg de rit wordt het steeds leuker en leuker en leuker. Ik zie dus totaal niet wat er gebeurt en dat vind ik gewoon echt heel erg lastig. Petri, moet ik zeggen, die stuurt en corrigeert heel goed. Dus daardoor vliegen we over de dansvloer heen. Op het liedje van Lady Gaga, Paparazzi, zijn hier Bernie en Petri met een tango. Ja, Bernie, jij denkt ook, wat voel ik nou weer van hand op mijn rug? Dit is mijn hand. Ja, dat ben ik niet gewend. Ben je niet gewend, hè? Wat een overweldigend applaus. Ja, dat was heel verrassend, ja. Ja, leuk. Ja, echt heel fijn. Krijg je daar nou ook kippenvel van? Ja, zeker. Ja. Het is toch heel spannend allemaal om te doen. En als je dan klaar bent, is het ook wel heel erg fijn als je dan zo'n applaus krijgt. Ja, dankjewel. Petri, hoe was dit voor jou, met Bernie dansen? Ik moet nou leiden en dat ben ik niet gewend, dus het was even wennen. Ik moet best veel sturen en even goed zelf in houding blijven staan, dus dat is een dubbele taak. Ja. Nou, het was je niet aan te zien. Het ging zo vanzelf. Maar goed, ik ben geen jury, dus misschien kan ik daar beter even Monique om raad vragen. Het is fantastisch om te zien. En zeker inderdaad, Petri, die dubbele taak die is volledig super professioneel volbracht. En voor Bernie, alle complimenten aan jou dat jij dit hier gewoon ten tonele durft te laten zien. Zo. En het was voor mij echt prachtig. Ik zat op een puntje van mijn stoel. Dank je wel. Dank je wel. Ja, ik hoor Petri hier fluisteren. Volgens mij zei je, die komt binnen, of niet? Ja. Maar dat willen we natuurlijk ook met het publiek delen. Hè? Ze staan te glunderen naast me. René, hoe denk jij erover? Nou, ik vind het geweldig wat jullie hier hebben laten zien. Technisch zat ook heel goed.
in elkaar. Ik heb echt genoten van jullie presentatie net. Chapeau. Dankjewel. Petri, ga jij Bernie eventjes assisteren met deze punten die er gaan komen? Ik zal ze voor je oplezen. Ja, dat is misschien wel handig. Ja. René geeft een 8,5. Joanna geeft een 8,5. Nick geeft een 8,5. En Monique rondt af met een 9. 34 punten in totaal. Gewoon even hier, door deze mooie tango, helemaal speciaal voor jullie. Ik ben heel erg overdonderd, moet ik zeggen. Ik ben zelfs overdonderd, want ik zeg 34, het is gewoon 34,5. Je moet me wel corrigeren, hè, Bernie? Ja, nee, nou, ik had zoiets van, ik kijk het vrijdag en ik ga even rustig na op tv. Dus hoe het is gegaan. En dan krijg ik daarna mijn lijstje van je. Oh, geweldig. Ja. Nou, ik ga jullie lekker laten bijkomen. Sjoerd vangt jullie op in de greenroom. Ja. Petri, ben je voorzichtig met hem? Ja, doe ik. Nou ja, bijkomen. Ik wil jullie natuurlijk ook nog even wat vragen stellen. Want ik ben dan heel benieuwd. Normaal natuurlijk, dan heb je het helemaal ingestudeerd. En dan praat je niet meer zoveel tijdens een dans. Hoe werkt dat bij jullie? Hebben jullie dan iedere pas ingestudeerd? En gaat het dan gewoon zo? Of moet er ook nog gecommuniceerd worden tijdens de dans? Ja, Petri communiceert wel, omdat de dansvloer niet echt klein is. Maar soms dan moet ik heel kort door de bocht in. En dan zegt ze tegen mij klein. En dan weet ik dat ik heel klein moet gaan dansen. Dus Petri die heeft me daar echt door alle complimenten voor haar. Dus ik wil er ook echt een applaus voor hebben hoe zij het heeft gedaan. Nou, bij deze. Nou, Petri, dat zijn 6 flinke weken geweest, flink oefenen. Voor jou dus heel iets anders dan normaal, maar dat is toch mooi om zo die waardering te horen. Ja, zeker. Ja, supermooi. Nou, op dit moment gaan jullie met die waardering in ieder geval aan kop. En wie weet gaan jullie daarmee ook rechtstreeks naar de finale. Rust maar even uit hier in de green room. Dankjewel. Jo. Van Maasbree gaan we door naar Helden. Want daar kennen ze Joep van de Beuken als de man die voorop in de Polonaise danst. Maar kan die ook hier zijn danspasjes laten zien? Kijk maar mee.